Er is een groot tekort aan blinde geleide honden in ons land. Blinden moeten vaak 3 jaar wachten op zo'n hond en die hebben ze hard nodig om goed te kunnen functioneren. Het Centrum voor de Opleiding van die Honden vraagt ook extra geld aan de overheid. Nu moeten ze een deel van die opleiding zelf betalen terwijl ze de geleide honden gratis weggeven. De opleiding van zo'n hond duurt 2 jaar en kost 16.000 euro. Is it to the crossing? Find the crossing. Zo, en wait. Alle blinde geleide honden worden afgericht in het Engels, omdat ze zo niet zouden reageren op toevallige uitspraken in het Nederlands van voorbijgangers. Pascal de Grote heeft sinds kort zo'n blinde geleide hond. 3 jaar stond hij op een wachtlijst. Nu kan hij weer een stuk zelfstandiger leven. Find the door. Dat was vroeger een probleem met de stok. Aan de stok kan je moeilijk vragen van zoek een deur, zoek de post, de postbus bijvoorbeeld. Dat zijn allemaal zaken die niet konden. In België wonen zo'n 10.000 blinden. 1.000 daarvan willen een geleide hond, maar ze moeten geduld hebben. Zo'n dier opleiden duurt 2 jaar en kost zo'n 16.000 euro. Het Belgisch Centrum voor Blinde Geleide Honden, dat instaat voor de training, vraagt extra steun. Want er is nood aan zo'n 1.000 honden, terwijl er nu maar 125 zijn. Voor de blinden zelf hebben wij een regeling dat de blinden zelf uiteindelijk maar 1 symbolische euro betaalt voor ter beschikking stellen van de hond. Maar dat betekent dat het opleidingscentrum zelf moet instaan voor zowat 16.000 euro dat wij vergaard moeten krijgen om zo'n hond gefinancierd te krijgen. En van de overheid krijgen jullie maar 7.500. Dat klopt. Ook Dominique heeft een blinde geleide hond. Hij is nu een stuk mobieler geworden. Leven zonder zou moeilijk zijn. Ik vergelijk hem soms met een bril op 4 poten. Hij helpt mij voornamelijk heel erg op het werk, waar ik bijvoorbeeld heel veel vergaderingen moet doen. En dan brengt hij mij altijd heel vlot van een punt A naar een punt B. Gemiddeld blijft een blinde geleide hond zo'n 8 jaar bij zijn baasje. Daarna mag het dier met pensioen. That's a good boy. That's good. That's good.